Goedemorgen, ik ben Ruth Jong met de vijfde editie van Hier en Nu over Surinaamse talen en Surinaamse literatuur. Vandaag zit ik met Iwan Brave, de bekende journalist, en die een scherpe pen heeft en in mijn visie de woordkunst beoefent. Dus we gaan luisteren. Of ik nodig jullie uit om te luisteren naar hoe het leven van Iwan als journalist eruit ziet. Af en toe hebben we wat achtergrondmuziek van wat vogeltjes of een voorbijrijdende auto. Maar hopelijk is dat niet storend. We hebben nog geen studio, maar wie weet komt dat ooit. Oké. Alvast dankjewel. Graag gedaan en I'm honored. Ik ken je van heel lang terug iemand Zanzibar. Oh, tot daar? Blauwgrond Zanzibar, Ik hè? zeg je, Oké. die nu opgedoekt is, hè? Ja. Ja. De echte Zanzibar. De echte Ja, Zanzibar. ik was wel blij dat die jongens ook een commerciële succes hadden in de Aan stad. ja, tegenover de rijden. Sommersdijkstraat. Ja. Ja. Nee, vandaar ken ik je. Oké. Ja, joh, kijk, en dat geloof ik graag, maar op een gegeven moment als je dingen in je leven meemaakt, Ja. dan dringen Ja. bepaalde dingen naar achteren. Hè? Dus, Ja. dus ik zou niet, dus ik ken nog heel Maar je goed. bent Ik ken nog heel we zijn goed. ook veel ouder, hè? Ja, ik ken heel goed Zanzibar, maar de details, wie er allemaal. Natuurlijk bepaalde guys, weet je, Brian en. Ja. Maar, Nou. ja. En je hebt journalistiek gestudeerd in Nederland. Nee, heb ik niet. Nee, dat is groot misstand. Ik ben echt letterlijk nog de ouderwetse self-made journalist. En je moet je voorstellen, als je ziet wat in Nederland dat mensen nu academisch geschoold moeten zijn. Aha. Ik heb letterlijk echt in de jaren 80 ben ik begonnen. En toen kon je echt letterlijk gewoon een artikel schrijven en gewoon opsturen. Ja. En dan kijken wat ze doen. Oké. En, Maar je viel dus op. nou ja, kan ik gewoon vertellen? Ja, tuurlijk. Ja, ooit werd ik geïnterviewd door een journaliste, Caroline Visser. Die schreef voor het NRC Handelsblad, vrij elitair blad. Qua kwaliteitsblad. Ja, ik ken het. En ja, voor je luisteraars. Ja. En, maar ja, weet je, ik was jong, wel het begin twintiger denk ik. Ja. Ja, en ik las die kranten bijna nooit. Omdat ze altijd van die zware verhalen hebben, wel intellectuele verhalen. Maar ik was terug naar school gegaan en ik was naar een bepaalde school gegaan. En het hadden ze een oudere klas, dus weliswaar gewoon een school waar jongeren waren. Maar ze hadden zoiets, nou, we hebben ook voor mensen die hoeven niet in die avond school te gaan. Ja. Oké, maar in ieder geval, toen kwam die journalisten langs en ze wilden een artikel schrijven over het verschil in uitgaan tussen stad en platteland. Aha. Nou ja, op een gegeven moment, toen nam ik met een bepaalde gastnaam een beetje over, want ze zagen dat ze niet echt het verhaal kregen. Ze zeiden, hey, je gaat naar het Montessori Lyceum in Amsterdam, dan krijg ik verhalen te horen. Maar die kinderen die klasgenoten waren een beetje blasé. Ja, toen begon ik zeggen wat ik allemaal deed. Ik ging uit tot BAM en al die dingen. Ja. En ook met softdrugs roken en al die. Weet je, dus echt de Jong wildlife. ding, ja. Ja. Holland. Ja, Amsterdam vooral. Ja, Amsterdam. En toen zei ze, oké, ik wil met je mee uitgaan. En toen zijn we uitgegaan. Ik ga al die details besparen. En 11 werd een artikel geschreven. En je zag echt het beeld van een wilde stadsleven. En het tamme uitgaansleven, het platteland. Wat mijn eye-opener was van, oh, schrijven dit soort bladen ook over dit soort lichte onderwerpen. Aha. En toen dacht ik, maar ik heb altijd zoiets van, er wordt weinig over jonge mensen geschreven. Dus ik had zoiets van, ik had er altijd wel eens een urge dat ik iets over jonge mensen wilde doen, over jongeren. En dat was een eye-opener voor me. Want ik dacht, ja, zo'n artikel komt misschien in een wat lagere blad. Ja. En ik ben bevriend geraakt met die journalisten. En die sprak heel veel. Toen zei ze, Iwan, nou moet je mee ophouden met veel praten. Ga eens een keer doen. En toen, wat ik zag, wat voor mij het belangrijkste was, Amsterdam kwam op als vrijzinnige stad, waar er onderscheid werd gemaakt tussen harddrugs en softdrugs.
Je hebt harddrugs, schade, alles. En softdrugs is onschadelijk. De coffeeshops werden toegestaan. Je mag vanaf je 16e mocht je in de coffeeshops. Ja. Dus eigenlijk zegt de overheid, vanaf je 16e mag je softdrugs roken. Ja, toch? Maar wat zag ik? Ik groeide toevallig in mijn laatste jonge jaren op tussen witte elite kids. Aha. VWO'ers. Juppies. Ja, nou, wel kunstzinnige, niet echt zeg Ja, maar ja, zo, ik maar begreep, een beetje mensen die waren kunstenaars, advocaten. Wel een beetje, ze waren wel welgesteld, maar ze waren progressief, laat me het zo zeggen. Ja. En die hadden ook zoiets van, ja, hier tegenover een kids, jullie mogen roken als je het maar buiten de deur doet, alleen maar in het weekend. Ja. Maar ik wist dat mijn vrienden, ik zag ze elke dag dat softdrugs roken. En ik zag ook een paar gasten, die begonnen bij de VWO. En dan was het HAVO. En dan was het MAVO. Ja. En uiteindelijk was het misschien een soort individueel vormend kunstonderwijs. Een soort laatste redding. Toen dacht ik van, maar wacht even. Dat is toch ook schadelijk eigenlijk? Ja. Maar dat was gewoon een gedachtegang, hè. En ik was pas 19 of 20 jaar, ik weet niet wat het precies was. Of 22. En op een dag hoorde ik had ook wat jongere vrienden, dus ik zat niet meer nog op school. En die vertelden dat een medeklasgenoot had softdrugs in zijn jas. Nee, maar en de schoolhoofd is achtergekomen en ze hebben hem geschorst. En dat vond ik ook weer niet logisch. Ik dacht, hé, wacht even. De burgemeester zegt in principe, zeg maar de districtcommissaris, kan je even gelijk, we mogen roken. Maar het schoolhoofd schorst je omdat je alleen maar op zak hebt. En die ouders die zeiden van, ja, je mag roken, maar buiten de deur in het weekend. Toen dacht ik, hé, het is niet bespreekbaar, Rut. Je moet mij zo zien. Ik ben gewoon een blakka boy uit Suriname. Ja. MAVO, scholier. Ja. Maar iets klopte niet. En toen dacht ik van, het klopt gewoon niet. Ja. En toen ben ik dat gaan doen als onderwerp. En toen belde ik een psycholoog op. Ik had wel wat contacten gevraagd. En ik legde hem uit dat ik een artikel wilde schrijven over het misverstand. Dat softdrugs niet schadelijk is. Het is niet dus harddrugs, maar je schoolcarrière maak je kapot. En het is niet bespreekbaar. Want ouders zeggen wel, je mag roken, maar ik wil het niet zien. En de autoriteiten inconsequent zijn. En ik weet nog dat die psycholoog zei, aan de andere kant van de lijn, hè. Dat probeer ik al jaren uit te leggen. En toen schreef je daar... Nou, nee, toen ben ik bij hem langs gegaan met een recordertje. En hij zei, ik ga een shortcut maken. Toen het artikel werd gepubliceerd, heeft hij me uitgenodigd. Hij zei, Iwan, ik dacht eerlijk, oh wat leuk, een jonge jongen die iets wil. Ik waarschijnlijk ook een jonge zwarte jongen die iets wil doen. Ik zal hem helpen. Ach, en het zal wel. Maar uiteindelijk is dat artikel opgenomen in de Volkskrant, pagina groot in de bijlage. Zo. En de psycholoog belde me op. Hij zei, ik ben nog nooit zo goed geciteerd door een journalist. En hij heeft me uit eten meegenomen. Zo. Waarom vertel ik dit verhaal? En ik begon... Dat was voor jou een trigger om door te gaan. Ja, dus ik begon te schrijven. En ik had ook geen verstand. Ik dacht, ik schrijf misschien een kwart pagina. I don't know. Ik weet niet hoe lang ik kan vertellen. Ik wist ook, ik wilde steeds mijn verhaal beginnen. Maar elke keer als ik die lied schreef, dan was ik alweer zoveel woorden verder. En ik kwam er niet. Op een gegeven moment begon ik maar gewoon met een citaat. Ja. Ik citeer bijvoorbeeld, als ik gerookt heb en ik sta op doel, dan zweef ik als het ware, zegt de 14-jarige Roger. Ja. En ik vertelde over dat hij als vanaf jongs af aan rookte. En zo heb ik mijn verhaal verteld. Maar ik had van die journalisten geleerd, je moet naar de beste krant je artikel sturen. Ja, En dan nummer 2 en dan nummer 3. Ja. Oké, NRC was misschien kwaliteit de beste krant. Maar ik had de Volkskrant genomen, die is een beetje meer linkser, ook wel een kwaliteitskrant. Ja. Maar als nummer 2 had ik het Parool, de Amsterdamse krant. Want ik vond het ook belangrijk dat mensen bereikten. En NRC vond ik te elitair. Ja. Maar om het verhaal een beetje kort te houden. Ik had het bezorgd bij de Volkskrant, bij de balie. Ja. En toen belde ik na een week of zo. Toen zei die man, ja, je hebt
iedereen aan het woord gelaten. Maar behalve de koffieshophouder eigenlijk. Zo. En hij zei het artikel dooft als een nachtkaars. Oké. Ik heb nooit zo'n uitdrukking gehoord. Maar ik had echt wel iedereen geïnterviewd. Leerlingen die het goed deden met drugs. Leerlingen die het haalden, maar ook leerlingen die het niet haalden. Ja. Ouders, psychologen. En niet alles erbij gehaald. En ook natuurlijk berichten geciteerd hoe de overheid ermee omgaat. Dus ik dacht, ja, ik heb alles gezegd. Ik ben gerend naar die koffieshophouder. Dat is de man die dan die drugs verkoopt. Ja. Daar heb ik hem snel geciteerd. Er was nog toevallig een jongere die wat zei. Heb ik ook nog geciteerd. Maar Rut, maar dan heb je alles geschreven. En ik had het op een typemachine getikt. En Rut, het is echt onvoorstelbaar. Op een gegeven moment heb ik gewoon letterlijk... En dat is later wat je soms ziet met digitaal met Word. Weet je, plakken, knippen. Ja. Ik heb letterlijk al die bladzijden, al die alinea's geknipt. Ik ben ze gaan verschuiven. Ja. Ja, want ik had zoiets van, toen heb ik ze weer zeg maar gerangschikt. Toen heb ik ze geplakt op A4'tjes. En toen, om die zinnen weer een beetje vloeiend te laten zijn, Ja. heb ik ze met latex heb ik ze weggeverfd en weer opnieuw getikt. Ja. En toen ben ik zeg, heel mooi gaan kopiëren waar je niet kon zien hoe ik het zeg maar voor. En toen heb ik het weer gestuurd. En ik ga je vertellen, ik stuurde het op met het gevoel dat ik een charlatan was. Wauw. Ja, want ik had zoiets van, ik heb niks veranderd. En ik bel weer op. Ja. Ja, ik word helemaal emotioneel van weer. En ik hoor gewoon aan de andere kant ijzersterke correctie. Wauw. We nemen het mee. Dat is alles. En ik ga die krant kopen. En nogmaals, ik dacht, ik heb misschien een kop. Ja, weet ik veel, weet je. Ergens een hoekje. Ja, bovenaan. En er was een hele pagina. Wauw. Op een kwart na. Ja. En ik kreeg 700 Nederlandse guldens. En ik fantaseerde van, nou, als ik 150 krijg. Kijk, en als een Surinaamse kind, mijn moeder heeft ons gebracht naar Suriname. Weet je, je gaat het land op, je gaat het diploma halen. Ja, En dan kom je terug in Suriname het land op te bouwen. Ja. Hebben veel Surinamers gedaan. Maar men gaat nooit terug. Want dat is altijd de reden waarom men weer verder gaat. Ja. Maar je moeder, ja, school was alles, maar je werd niet artistiek opgevoed. Ja. Weet je, moeder voedde in de eentje 5 kinderen op. Dus was streng met een lat. En als je opgepakt werd door de politie, dan was het fong. Dus er was geen ruimte voor andere dingen. Het was vooral, hey, je moet je school doen. Dus ik heb heel veel dingen geprobeerd om mezelf te vinden. Ja. Het heeft zelfs depressies geleid. Zo. En zelfs tot geen lust in het leven meer. En dan op fotografie, maar dan, weet je, maar ik was ook heel ongedurig. Ja. Maar I tried to find my way. En toen dit uitkwam, zei ik tegen mezelf, oké, dan is dit het. Leuk. Nee. En zo is het begonnen. Ja. En daarna, maar het is ook wel leuk om te weten. En mijn volgende ontwerper heeft die Volkskrant niet geplaatst. Oké. Ze zeiden zelfs op een gegeven moment, nou, misschien moet je maar een andere vak gaan doen. En dat is wel prettig van de Nederlandse school. Men is gewoon hard Ja. en duidelijk. Aha. En geen zachte heelmeesterij. Maar ik had zoiets van, zoals ik al zei, het Parool had ik steeds op de tweede plaats. Ja. En die hadden de jongerenrubriek. En die namen wel mijn stukken aan. Ja. Dus op een gegeven moment, toen zij 3 keer hadden geplaatst, zei ik tegen mezelf, oké, dan is dit mijn niveau. Aha. Het Parool. Ja. Amsterdam is toch de grootste kant van Amsterdam. Ja. En dus ik ging niet meer dan steeds sturen. Ja. En pas na een jaar zeiden ze bij het Parool, kom eens een keertje langs. Ja. Kunnen we kennis maken. Dus je moet je voorstellen, meer dan een jaar lang stuurde ik gewoon, ik leverde het in bij de balie. En toen kwam ik langs. Toen zag je die bekende blik die ik kende daar in Nederland. Oh, het is een black guy. Het is wat aan mijn Iemand braaf, ja. en aan mijn stem konden ze niet horen dat ik een Surinaamse jongen was. Maar ik was het gewend. En dus ik kan zeggen, geen kruiwagen. Niemand heeft het voor me gedaan. Self-made man. Self-made man. En ook nog eens, ja, ook al werd ik vaak door Surinamers verweten dat ik een witte neger was. Maar ik was wel degelijk, wist ik... Je was zwart daar. Ja, en ik maakte ook discriminatie mee. Ja. Zelfs racisme. Ja. Maar ik had zoiets van, weet je kan wel gaan huilen. Ja. You gotta go on, you know. Het schiet niet op. Ik geef wel toe achteraf, Aha. ik had misschien kritischer moeten zijn. Ja. En daar ben ik uiteindelijk in Suriname gekomen. Want toen ik, nu we toch op dit punt zijn, Ja. toen ik pas echt, juist omdat ik journalist was. En toen ging ik zien hoe het Parool later vooral probeerde die witte lezer vast te houden. Ten koste van de minderheden. Ja. Dus toen zag ik het geïnstitutionaliseerd racisme. Toen zei ik, oh,
Ja, en toen ging ik ook steeds minder publiceren, want ja, ik kom met onderwerpen. En elke keer hadden ze is dit en dat. En dan moest ik zei, ja, weet ik veel, ik heb het als journalist opgetekend en niet als allochtoon of als zwarte Nederlander. Je moet mij die vragen niet stellen, ik vind het gewoon interessant, veranderde inzichten. Toen dacht ik, oh, is dit waar onze ouders tegenaan botsten? Kijk, en juist omdat ik een goede eigenwaarde had, zei ik tegen mezelf, nee, weet je wat, ik ga echt niet de rest van mijn leven blanke mensen laten zien dat ik even goed ben. Ik had gezegd, het is graag of niet. Ja. Het was moeilijk voor mij, want I loved Amsterdam. En toen zei ik tegen mezelf, misschien moet ik wel in mijn geboorteland gaan kijken. Ja. En hoe oud was je toen je kwam? Nou, best wel al redelijk oud. Toen laat me zeggen, ik ben geëmigreerd op mijn 33ste. Dus laat ik zeggen, dus 3 jaar daarvoor was die aanloop dat ik in die persoonlijke crisis kwam. Dat ik zei, hey, ik ben geen Nederlander. Ben je al 60? Ik ben al 62. Oké, 62. Ja. Weet je, en toen kwam ik een half jaar naar Suriname. Om gewoon te oriënteren. Ik moet je eerlijk zeggen, ik schrok wat ik hier zag. Qua infrastructuur. Nou, het Brokopranassi, laat het gewoon eventjes zo heel kort. En dat was de jaren 80 niet? Jaren 90. Begin Tenminste, mijn eerste herkennismaking was in 1993. Dus ik heb nog inderdaad een nasleep gezien van de jaren 80. Het land is compleet kapot. Ja. En, maar, Rut. En toen dacht ik bij mezelf van, hey. En toen ging ik terug met het idee van, hey, weet je wat? Ik heb een mooi land achtergelaten. Nederland kan de pot op. Ik ga terug naar Nederland. Ik ga mijn plek opeisen. Maar het grappige was, ik kwam in de winter terug in Nederland. Na een half jaar Suriname. Maar als kind had ik het nooit gemerkt. We waren ook in de winter ooit geremigreerd. Maar als kind sta je open voor een nieuwe wereld. En pas toen ik terugkwam, voelde ik hoe alles koud was. De deurkruk is koud. Toiletbril is koud. Maar laat me zo zeggen. En het gekke was, als ik een soort met terugwerkende kracht. Ik kon niet meer aarden in Amsterdam. Maar ook omdat ik ergens mee klaar was. En toen heb ik echt in mezelf letterlijk gezegd. Hé, weet je wat? Ik ga liever eersterangs burger zijn in mijn krakkemikkige geboorteland. Dan tweederangs burgers in een geoliede maatschappij. Dat was voor mij absoluut gewoon. En bovendien, niet alleen dat, want dat zou het Suriname tekort doen. En ik was me ook eye-opener, ik ga het gewoon keihard zeggen. En ik vond het een schande dat wij Surinamers dit land laten liggen. Veel Surinamers zijn ongelukkig daar in Nederland, voelen zich gediscrimineerd, voelen zich derdehands burger. Dan denk ik van, maar ze blijven. Ja. En dan is hier zo'n groot land. En de enige reden waarom ze wegblijven, begrijp me goed, Bouterse, tuurlijk. Voor de slachtoffers die hij rechtstreeks heeft geraakt. Daar heb ik alle begrip voor. Maar al die mensen die toch zeiden, ja, Suriname heeft een probleem. Dacht je, ja, Bouterse. Kijk de Palestijnen. Kijk wat de Afrikanen moeten doorstaan. Kijk wat de mensen in Bangladesh moeten doorstaan. Dat ik zei, jongens, kom op Surinamers. We moeten meer ruggengraat tonen. We moeten het land gaan opbouwen met alle... Je mag het zeggen hoor, Ivan. Weet je, niet eens dat ik opeens ideologisch werd. Maar ik had wel zoiets van, wat? Waarom steken we het energie om in Nederland om gelijkwaardig te worden gezien? Terwijl hier zo'n prachtig land ligt. Ik ga eerlijk zeggen, ik heb toen gezegd voor mezelf, Surinamers hebben gewoon alles bij elkaar. No backbone. En nogmaals, ik begrijp me goed, ik zeg het nu algemeniserend. Het geldt niet voor iedereen. Als je daar wilt zijn, moet je vooral doen. Wees gelukkig. Doe wat je wil. Maakt niet uit. Maar klaag niet 20 jaar daar. Kom naar Suriname. Nee, maar dan wonen ze daar. En als je in hun appartementen stapt, Ja. dan ruikt het naar Suriname. Ja. Alles van Suriname zie je. Ja, weet je, en toch ben ik voorzichtig. Maar ik ga het niet te veel veroordelen, maar het is voor mij meer een eye-opener. Juist degene die, ik werd altijd weten, onkel Tom, witte neger, je achtergrond verlogen. Want ik had een witte vriendenkring. Ik was ook iemand, ik ben altijd geïnteresseerd in het andere. Weet je, en het was nou eenmaal zo gegaan. Maar ik weet nog, toen ik ook ging remigreren, zeiden al die Surinamers, jij naar Suriname, je houdt het geen half jaar vol. Nou, ik heb het 10 jaar langer volgehouden dan zij mij. Want na 10,5 jaar ben ik, maar omdat ik verslaafd was geraakt aan cocaïne crack.
En ja, en hier in Paramaribo. En dat was mijn geluk, tussen aanhalingstekens. Ja, en ik kon daardoor uiteindelijk zeggen, weet je wat, dan moet ik maar terug naar Amsterdam. Want daar wist ik dat ik een goede hulp zou kunnen hebben. Ja, ja, ja. Maar ik was niet terug in Amsterdam omdat Suriname mij niet beviel. Ivan Brave is zo dom geweest om in zijn geboorteland in de goot te belanden. Jezus. Maar het was niet echt zo bedoeld. Maar ik dacht mezelf, het is afgelopen, dit is mijn leven, is klaar. Voorlopig de komende Zo. jaren, Suriname is... Tuurlijk was ik wel kwaad op Suriname, omdat ik als verslaafd heb gezien Ja, ja. hoe de politie en hoe men omgaat met mensen die toch... Dus ik heb als journalist, al was ik verslaafd, ik heb wel misstanden kunnen zien. Het was letterlijk participerende journalistiek. Ik ben zelfs gesmeten in de LPI toen het nog heel smerig was. Ik heb gezeten in een cel met 16 man. En ik zei zelfs op een gegeven moment, God dank u voor de openbaring. Ja. En I've seen things. En mijn rechten zijn vertrapt Ja. als persoon. Ja. Maar- daar wil ik later over Tuurlijk. praten, censuur. Ja, maar dan kan je boos worden. Maar uiteindelijk Ja. zegt hij zelf, Iwan, jij hebt jezelf in problemen gebracht. En natuurlijk, en als je jezelf in een derde wereld in problemen brengt, Ja. dan moet je niet gaan huilen. Het is niet Finland Ja, ja. waar je in een luxe hotel zit Klopt. en je Want problemen krijgt. journalistiek is Ja. een gevaarlijk beroep. Kan Ja. een gevaarlijk Ja. beroep zijn. Ja. Ja. Oké, maar toch even van Suriname afmaken. Ja. Maar, ja, I don't know. Maar binnen 3 jaar, ja, want ik ben een radicalist. Het is erop of eronder. Ik had vanzelf zeggen, ik ga niet voor de rest van mijn leven ex-verslaafd zijn. En op een moment na 3 jaar had ik zoiets van, ja, ik moet terug naar Suriname. Ja. En nou ja, de rest is history. En nu ben ik nog steeds hier. Ja. En ik zeg met trots altijd tegen mensen, ik woon hier al vanaf 1996. Wauw. En die 3 jaar, die zijn voor mij gewoon rehab. Ja. En je ziet er gezond uit. Ja, het klinkt gek, door Gods genade. Ja, Ik ben, waarom ik ben geen klinkt over, het gek? ik ben geen overgelovige geloofsfanaat, maar ik heb wel tegen God gezegd van, hey, ik besef wel van, Ja. ja, het is genade. Als je Ja. ziet hoeveel mensen in de drugs zien en nooit meer uitkomen, Ja. en dan kunnen mensen zeggen, hey, je was sterk. Mhm. I'm a lucky guy. Ik had het Ja. geluk dat ik ergens in me toch zit van, hey, ik hou echt van het leven. En ik hou echt van vrijheid. Ja. En verslaving is letterlijk geen vrijheid. Ja. En ik denk als je die innerlijke Dat besef komt. beseft hebt, ja, en tuurlijk, en dan, ja, I don't know, en dan moet je nog een soort reden hebben om het daarvoor te gaan. Want het blijft natuurlijk ook een lichamelijk iets ook, hè? Want je Ja. moet er wel overheen. Ja. Want ja, ik ben niet in 1 keer eruit gekomen. Nee, nee. Je Ja. valt terug. Alleen wist ik wel, als ik terugviel, Mm. ik ga eruit komen. Ja. En ja, Iwan, journalist zijn Ja. in Suriname. Kan je ons vertellen? ja, Want je bent een veelzijdig journalist. Dus je houdt je niet met één ja, genre bezig, zeg maar. ja, Je schrijft, je doet reportages, je zit in redacties van kranten of hebt gezeten. Ja. Nu zit je bij het Q-journaal. ja. Wat is jouw journalistieke beleving? Of hoe ziet jouw wereld eruit? Hoe ziet de wereld van Iwan Brave, de journalist, eruit? Ja, nou kijk, en dat is wel leuk dat je het zegt. Kijk, eigenlijk was ik altijd een human interest journalist, achtergronden, met name jongeren. Oké. En je hebt een bepaalde schrijftalent, of capaciteit moet ik zeggen. Ja. Dan kom je in Suriname, je bent hier handen tekort. Ja? Dus iedereen moet Ja. inzetbaar zijn. Ja. Dus eigenlijk heeft Suriname mij beter gemaakt dan ik was. Ja. Hoewel ik het ergens een beetje betreur, omdat je heel veel verschillende dingen moet doen, dat je eigenlijk ook een beetje gefragmenteerd raakt. Ja, dat specialisme. Je kan niet in depth gaan. Ja. Maar oké, maar als je getalenteerd bent, ik niet mezelf zo zien, maar je doet het gewoon goed, dan kan je wel je voordeel uithalen. En dat is het voordeel van Suriname. Je moet heel veel doen. Maar wat gebeurt er vaak? Jonge mensen worden in het diepe gegooid. Of mensen gooien zichzelf in het diepe. Ja. Maar zijn niet zelf kritisch genoeg. En ze vinden zichzelf al geweldig.
Ja, en of dan al goed blijft genoeg. nog de En vlakte. de best oppervlakte. Dus Ja, ja, de ja. Suriname maakt je goed omdat je dan nog... En als we wel voldoende mensen hebben, de budgetten maken niet naar... Klopt. Weet je, voor elk wisje was je een iemand aantrekt. Ja. Dus je moet gewoon... Maar Ja. dus ik zeg dus dat ik veelzijdig ben geworden. Nou, dan zeg ik... Is, Kijk, Ja. niet ik ben mijn geboorteland komen helpen. Dat ga ik ook niet zeggen. ja, Mijn geboorteland heeft mij veel teruggegeven. ja, ja. Als het gaat om mij, wie ik ben. Ja, Welk vak? als journalist. Ja. Dat is En dan ga ik altijd eerlijk zeggen, al die mensen die komen zeggen, ja, ik ben gekomen om Suriname op te bouwen. Nee, als Suriname er niet was geweest, dan was Ja. Iwan Brave mogelijk een gefrustreerde allochtoon. Zo. Ja, I don't know, ik weet het niet. ja, Maar in elk geval, ja. mijn land was daar als escape. Aha. Dan ga ik niet doen alsof ik zeg, ik ben gekomen, ik kom Suriname Ja. helpen. Ja. Basananang Ja, heeft mij gegeven ja. en daar ben ik heel dankbaar voor. Het is van, in Nederland mochten wij, daar leerde je dat je als kind grootspraak zelf mag geven. Je mag Ja. tegen de leerkracht ingaan, je mag Ja. je mond open doen. Ja. Weet je, ja, en ook al was ik Surinaams streng opgevoed, want thuis, wat je op straat deed, buiten, Ja. er waren twee weer. Thuis was gewoon Surinaams. Je hoeft echt niet een churi te maken of een blik, dan was het gewoon, weet je, als het heel Rijman het leuk kan brengen. Ja. En daardoor was ik misschien ook totaal ontspoord in Nederland, want Ja. thuis heel streng. Aha. En dan die vrijheid Buiten, buiten, weet ja. je, dat, maar vet. Dus ik ben hier in Suriname en denk ik van, ik duik toch niet in je vermeende cocaïnepraktijken, Nee, weet je. nee. Weet je, die interesseren me niet eens. Ja, ja. Ik ga ze niet eens, ik ga ze niet uitzoeken, Ja. want ik vind het de moeite waard om daar voor doodgemaakt te willen worden. Aha. Er is zoveel drugs in de wereld, waarom zou ik Ja. als journalist moeten gaan uitzoeken dat meneer Bouters of wie dan ook erin zaten. Kijk, zou ik erop stuiten, dan zou ik niet bang zijn om te kijken wat ik mee kan doen. Ja. Maar ik ga je eerlijk zeggen, Iwan Brave is echt niet zo'n journalist die geïnteresseerd is om uit te gaan zoeken hoe drugslijnen hier in elkaar zitten. Waarom? Je hebt je leven lief Ik heb mijn leven en lief. je hebt kinderen. Maar er is genoeg te doen om Ja. het land te helpen door andere vormen van onderzoeksjournalistiek. Hè? Ja. Dus voor mij was het zo van, ook al was het soms lastig, ja, maar die vragen die ik stelde is Ja. toch logisch. Als jij A zegt en je wilt regeren, Ja. dan mag ik toch Ja. zeggen, ja, maar heb je daar aan gedacht? Ja. Dus ik was er heel snel kritisch, maar ik was gewoon niet kritisch. Ja. En nog steeds vind ik mezelf niet kritisch. Ja. Ik vind het doodgewoon. Dat is het. Het hoort bij je vak. Ja, maar ook gewoon bij jezelf als mens. Ja. Iwan. Je begrijpt toch? Ja. En even terug En ik heb naar- meegenomen naar naar het nu. vak. Ja. Nu even terug Ja. naar nu. Dus, Ja. dus de beleving. Dus kan een journalist anno 2025 een journalist zijn zoals die dat van de schoolbanken of zo heeft meegekregen? Het kan, maar dan moet de journalist een drive hebben, zoals iemand fotografie doet. Of kunst. Als muziek bent, passie. Weet je dat ik het heel gek heb gevonden? Soms zie je dat Suriname dingen toch wel logisch waren. Ik vond het zo raar dat, en zo Surinaams, dat de opleiding school van journalistiek op het AHKCO was. De Academie voor Hogere Kunsten. Ik dacht, slaat het er weer op. Maar nu achteraf denk ik, hé, het is een kunstvorm. Ja. Het is terecht, dat journalistiek. Dus dan zie je maar weer. Ja. Dus soms is Suriname het wel op de juiste plek. Het is absoluut, zolang journalisten het niet zien als een kunstvorm, Ja. ga je niet, denk ik, die kwaliteit halen. Tenzij je zo opgeleid wordt en je bent Ja. goed. Je kan natuurlijk gewoon academische journalisten opleiden, Ja. die gewoon goed zijn. Ja. Maar zeg maar, stel je bent een self-made persoon. Je moet passie hebben. Ja. Je moet talent hebben natuurlijk om welk soort medium ook gebruikt. Of je nou geluid gebruikt, of beeld, of Ja. schrijven. Ja. Dat moet je hebben. Maar wat je vooral moet willen, je moet geïnteresseerd zijn in die maatschappij. Ja. Dat is En heel ook een belangrijk. stukje, je moet ook En je eigen visie je hebben. observatie en je moet Ja. fenomenen die Ja. zich afspelen kunnen voelen. Ja. Hè? Ja. Of tenminste, zo moeten je prikkelen, hè? Zodat je er een nieuwsitem Ja. van kan maken. Maar je moet vooral nieuwsgierig zijn. Het klinkt cliché-achtig. Je moet een bepaalde vraag. Je ziet iets, hè? Maar je moet 24 uur
nieuwsgierig zijn. Ja, je ziet iets en dan en je hebt je eigen idee erover Ja. en dan ga je het uitzoeken. Ja. En ja, het klinkt heel theoretisch, maar ik ben echt, ik heb helemaal niet geen theoretische journalistiek gekregen. Aha. Maar je moet wel openstaan Ja. voor datgene wat jij denkt dat is, Mhm. dat het niet zo is. Dus je gaat wel vanuit een bepaalde aanname, een premisse, zoals het heet. Ja. Maar je moet openstaan. Weet je, en meestal kom je op totaal iets anders. Maar vanuit die aanname, vanuit je nieuwsgierigheid en vanuit je stelligheid. Ja. Maar wat doen heel vaak journalisten? Die hebben een aanname, ze blijven bij die aanname gewoon vasthouden. Want ze hebben een doel. En dan gaan ze door. En dan gaan ze door. Ze gaan zelfs manipuleren. Ja. Ze gaan zelfs dingen verdraaien. Ja. Wat ik heel veel meegemaakt heb als hoofdredacteur. En dat doen ze niet eens expres. Maar Ja. soms, weet je, ik heb zo vaak gehad als hoofdredacteur van De Ware Tijd. Je leest die artikelen, of je las ze. En terwijl je ze leest, denk je niks aan de hand. Totdat je gebeld wordt Ja. door de betrokkenen. Aha. En denk je, ja, verdikke me. Dan zeg je journalist, maar waarom heb je diegene niet gewoon dat voorgelegd dan? Ja, ja, ja. Weet je? Kan er sprake zijn van objectiviteit? Dat is mijn favoriete vraag. En ik choqueer alle journalistiek mee. Objectiviteit bestaat niet. Want, en dan ga je vertellen waarom, het is wel eens filosofisch, maar het bestaat letterlijk niet. Je moet een mening hebben. Je moet ergens voor staan. Ik ben niet objectief, ik ben subjectief. Sowieso zijn mensen subjecten, toch? Dus je kan niet objectief zijn. Ik zeg altijd, ik overdrijf. Een tafel is objectief. Want Maar je wordt geleerd Ja. om iets weer te geven Ja. wat zich feitelijk heeft afgespeeld. ja, nee, kijk. Ik doe wel stoer dat ik ongeschoold ben. Aha. Ik was MAVO, maar wat ik uiteindelijk gedaan heb in mijn drang om door te leren, Ja. heb ik uiteindelijk wel een toelatingsexamen gedaan voor rechten. Oké. En ik heb het gehaald. Maar dat zegt ook veel van mezelf. Heel veel zelfmeten. Hè? Ja, ja. Dus ik geen VWO, geen HAVO. En uiteindelijk heb ik mijn propenduizen wel gehaald. Maar toen was ik intussen al begonnen met schrijven. Ja, Ja, weet je, en toch altijd kiezen voor schrijven. Uiteindelijk, ik heb echt wel letterlijk 7 jaar lang heb ik mijn studiebeurs, want dat was gratis in Nederland, heb ik opgemaakt. Ik heb tussendoor journalistiek gedaan, ik was taxichauffeur. Op een gegeven moment zei ik mezelf van, ach, hou op met die rechtsstudie. Want ik haalde mijn propenduizen, maar niet mijn doctoraal. Ah. Maar ook op het echt cruciale momenten, ik koos voor journalistiek. Ja, en toen kwam in het vak rechtsfilosofie, toen ging ze dieper in op, zeiden ze, objectiviteit bestaat niet. Een mens kan per definitie niet objectief zijn, omdat je alles doet vanuit jouw eigen, vanuit je subject. En je hebt Wat je wel kan bereiken maximaal, is intersubjectiviteit. Kan je even uitleggen? Ja, dus onderlinge objectiviteit. Dus al die subjectieve opvattingen bij elkaar gegoten, daar moet een soort een compromis uitkomen. En dat is Middenweg. ja, niet eens middenweg. Maar en Ja. natuurlijk is het zo dat je niet heel ordinair partij kiest voor iemand. En ook al heb je een hekel aan iemand, Ja, ja. dat je toch open staat voor de zienswijze van die persoon. Ja, ja. Maar ik ga wel degelijk met een bepaalde Ja. beeld op je afkomen. Oké. En ik ga je gewoon kritisch interviewen. Maar je moet je beseffen dat je zienswijze is. En als journalisten nou zouden ophouden met die leugen dat objectiviteit bestaat, dan zouden er veel meer objectieve dingen komen. Maar omdat ze allemaal roepen, ja, ik ben objectief, Ja. maar ze zijn niet objectief. Nee. Het is een leugen. Ja. En als er iets in Suriname echt de media doorspekt, is het gewoon subjectiviteit. Maar je hoort binnen de journalistieke groep Ja, ja. allerlei theorisering over objectiviteit. Ja, ja, ja. Maar ik moet nog, eerlijk gezegd, ik moet nog de eerste objectieve journalist tegenkomen. Ja. Is niet erg, Ja. maar geef het gewoon toe. Je mag gekleurd zijn. Ja, ja. Ik hou van de West. Ja. De West staat ergens voor. Klopt. Ja. Ja, ik hou van ABC. En nu kan ik kan ik jou plaatsen bij Radio IBC. Ja, tuurlijk. Kijk, sorry. Want je merkt dat bepaalde stations wel degelijk een kleur hebben. Absoluut. Precies zoals STVS ook een kleurtje heeft. Ja, maar je mag je kleur niet gebruiken Aha. omdat je mensen wil manipuleren.
omdat je een leugen wil Ja, verspreiden. ja, ja. Of omdat je een dubbele agenda hebt. Klopt. Maar je mag wel degelijk een kleur hebben. Zo van, hé, weet je wat? Ik wil geen fraudeurs. Ontmaskeren. Ik wil geen, Ja, je ontmaskeren. ik wil geen mensen hebben. Ja, ja. Dus je mag vanuit een bepaalde bevlogenheid, omdat je echt oprecht die maatschappij wil, niet wil veranderen, maar dat je daar wil bijdragen. Ja. Dan mag je gekleurd zijn. Ja. Maar je moet het niet gebruiken om mensen te misleiden. Ja. Dat is mijn visie. Dat is- Begrijp je? En daarom toen ik in Suriname kwam, de West trok me meteen aan als, natuurlijk, weet je, de West heeft best wel in moeilijke tijden, ook nog in het begin jaren 90, 93, er is nog een granaat gegooid daar bij de West. Maar de West was, meneer Findlay, dat was, ja, ja. I loved it, Ja. weet je. Maar het is, wanneer je opkomt tegen de, hoe zeg je het weer, tegen de dictatuur of tegen dingen die de rechtsstaat knagen. Ja. Ja. Ja, dan mag je voor mij zo paars gekleurd of rood gekleurd zijn als je maar wil. Ja, ja. Iwan, Ja. tot slot. Ja. Je bent in de hoofdredactie bij Jeugdjournaal. Ja. Is dat, ben je gevraagd geworden of was dat een ambitie die je van jongs af aan al had? Nou, Van Amsterdam al? Nou, ik kan zelfs zo vertellen, 3 weken voordat ik ben gevraagd geworden. Aha. En 3 weken voordat ik gevraagd werd, Ja, wacht hoor, even mijn bril een beetje. 3 weken gevraagd werd, ja, daarvoor, ja. was het niet eens op mijn oriëntatie. Oké. Ik ga je die thuis besparen. Op een gegeven moment komt er toch een soort gesprek. Ja. En aanvankelijk was het gesprek bedoeld voor iets anders. En dat gaat dan niet door. En dan is het toch precies van ja, maar Ja. voor Jeugdjournaal zoeken we ook zoiets. Ja. En dan stel je voorwaarden van oké, vooral als het gaat om iets full commitment, Aha. hoe je dat ziet. Maar terwijl het andere, dat heeft echt een lange tijd geduurd. Uiteindelijk ging dat niet door. En Jeugdjournaal was eigenlijk daarna binnen no time was het besproken. Maar omdat die andere gesprekken ook natuurlijk dan bijdragen. En toch is het niet dat ik denk dat ik iets willekeurigs doe. En toen ik wegging, vond ik het zo logisch. Ik vond het zo, de cirkel is rond. Ja, ja. Want ik ga je vertellen waarom. Als je me vraagt, heb ik iets journalistiek bereikt in Suriname? Ik vind voor mijn gevoel van niet. Tuurlijk, ik word dingen gewaardeerd. Ik vind niet dat ik geslaagd ben als hoofdredacteur van De Ware Tijd om een goede krant neer te hebben gezet. Omdat ik denk ook dat het voor een groot deel ligt aan dat journalisten vaak hun hakken in het zand hebben gezet om veranderingen door te voeren. Ja. Vooral de digitale verandering. Echt geluiden als, ja, dat staat niet in mijn contract. Ja, dit, ja, dat. Ja, mensen, als we de krant willen veranderen, dan ga je echt je 9-to-5 mentaliteit moeten laten gaan. Ja. Maar oké, ik ga niemand de schuld geven. Nee, aha. Het is niet gegaan zoals het gegaan is. En je probeert een aantal dingen. Maar je zegt, de circle is nu... Ja, en ik heb ook parboden gedaan. Ja. Ik vind dat ik daar ook niet geslaagd ben. En weet je, en het heeft veel mee te maken het materiaal waarmee je moet werken, de spelers. En het is met een groot, kijk, er zitten een aantal goede tussen, maar veel mensen zijn natuurlijk ook journalistiek begonnen. Om ze dachten, nou, het is een baantje. Op zich, al doen ze het verkeerd, maar je moet geen bepaalde gelaagdheid hebben. Maar ook dat je te maken met mensen die denken dat ze er al zijn. Aha. En misschien niet qua woorden, maar gewoon weet qua het. attitude. Ja, ja, ja. En tuurlijk kwam je lichtpuntjes tegen binnen je teamwerk, maar je moet een heel team mee hebben. Mensen moeten iets willen leren. En toen dacht ik, Jeugdjournaal, ja, Ja. weet je wat? Ja, daar heb ik zin in. Ik ga met jonge mensen aan de slag, Ja. die nog openstaan voor iets. En dan, Ik vind Weet je? het ook een hele goede stap. ja, Omdat je behalve de redactie, maar
de jongere generatie Ja. in het vak meeneemt. Ja. Dat is echt, dat vind ik die echt leuk. vorming, Ja. ja, dat vind ik Ja, en natuurlijk ben ik ook wat milder geworden natuurlijk. Ik was Ja. misschien soms te hard en te kritisch. ja. Maar, en ik heb precies van, ja, in de Bijbel staat ook bijvoorbeeld, al heb je maar één ziel gewonnen, dat is het feest in de hemelen. Ja, en dat moet ook je houding zijn, denk ik, met alles. En wat ik nu kijk zo naar het jeugdjournaal, ja, de mensen zijn eager, ze staan ervoor open. Niet dat ze minder eigenwijs zijn, ja. Maar het is juist goed, toch? het is wel prettig Zinnig. dat je kan zeggen, hey, doe het gewoon even zo. Ja. En dan gaat het, tuurlijk kan het anders, Ja. maar nu ben ik even aangesteld als de coach. Ja. En we gaan dat concept spelen. En het is heel lastig als je spelers hebt die voortdurend dat concept aan het, niet tegenwerken zijn, maar niet, Ik begrijp het. maar even niet willen van, is net als voetbal toch? Ja. Als een trainer komt met een bepaald concept, Mhm. en als de spelers het concept niet willen uitvoeren, dan gaat die trainer niet kunnen laten tonen Klopt. dat het concept Maar- werkt. oké, ja. Ja. Maar goed, en tegelijkertijd wil ik toch heel positief eindigen. Voor Nou, de... ik ben nog niet Oh, klaar. sorry. Die vraag. Oh, dat je zit tot slot. Oh, sorry. Heb je tijd voor een persoonlijk leven? Absoluut. Want je radar is Nee. constant aan, of niet? Ja, nee, Leg even uit hoe dat... Ik heb zelfs heel veel tijd voor mijn persoonlijk leven. Maar dus, zoals ik al zeg, het is een lifestyle. Voor mij is het gewoon... het is allemaal één. Zoals ik al zeg, zoals een kunstenaar is, zo ben ik gewoon journalist. Maar ik hou ontzettend veel van mijn vrije tijd. Want zonder vrije tijd Ja. ga je niks kunnen produceren. Maar het is een hele goede vraag. En daarom vond ik het best wel... Kijk, ik hoef niet per se hoofdredacteur te zijn. Ik zeg het je, Rut. Want er komt zoveel... Ik ben liever een teamspeler. Ja. Maar er wordt een beroep op je gedaan. Ja. Als senior. En dan doe je het. Maar Ja. ik ben het liefst... Ik ben correspondent voor Trouw. In de Nederlandse krant. Ja. Ja, ik geniet. Ik ben blij als ik het veld in ga. Ja. Reportages maken. Ik ben gewoon een speler. Ja. Natuurlijk, we zijn in een land, we hebben alles nodig. Dus als ik mijn bijdrage kan leveren als leidinggevende. Ja. Nu ben ik wel zover, 62. Ja. Dat ik zeg, oké, weet je wat. Ja. Er is een bewuste keus. Maar de plezier hoe die jonge collega's gewoon het aanpakken. En we hebben een meerjarenplan uitgezet. Oké. Het gaat zich nog, het gaat niet blijven bij alleen maar Leuk. het jeugdjournaal. Ja. Dus dat geeft ook wat ambities. Ja. Maar wat ik wil zeggen, maar al met al denk ik toch, als je ziet de middelen die er zijn, de intimidaties die toch, want als je zo naam opgegroeid bent en je bent niet gewend dat je toch een beetje, wat dapperder kan zijn, is het best wel lastig. Kijk wat met Jason Pinas is gebeurd, toen de tijd met Brunswijk. Ja. En ook gezien het feit dat veel mediahuizen nauwelijks geld hebben om echt goed te kunnen investeren. Ik ga niet verwijtend zeggen. Dan denk ik dat de journaaljournalistiek weer behoorlijk opgekrabbeld is. Maar ja, omdat er toch heel veel goedbedoeldheid en hobbyisme in zit. Vandaar ook veel klachten vanuit die samenleving. Ja, men is niet kritisch. Maar ja, niet kritisch. En mensen doen geen onderzoeksjournalistiek. Maar daar wil ik ook iets over zeggen. Onderzoeksjournalistiek is iets heel duurs. Zelfs Nederlandse bladen werken samen met elkaar. Ja. En ze zijn afhankelijk van filantropen die geld pompen in onderzoeksjournalistiek. Ja. Dus het is een mythe dat wij onderzoeksjournalistiek moeten gaan doen. Ja. Wat we wel moeten doen hier, en dat zouden de journalisten vanuit zichzelf moeten veranderen. Er is ook nog iets als achtergrondjournalistiek. Ja. Dat je Want de ja? digitalisering Ja. maakt ook dat er heel vluchtig nieuws, Ja. dat er heel nieuws snel ter beschikking is. Ja, maar ik bedoel zeggen, een journalist kan ook de keus maken. Hey, weet je wat? Ik ga 6 weken dit onderwerp uitzoeken. Ja. Maar dat doen ze niet. Ja, en dan houdt het op. Ja. Maar, Maar je hebt ook geld nodig om... ja, nee, maar dan werk je 6 weken aan iets. Ja. Terwijl je gewoon verder je producties doet. Ja. Heb ik ook gedaan in Nederland. Hey, kijk, veel mensen denken dat het allemaal aankomt waaien. Ik ben taxichauffeur geweest. Ja. Ik deed 4 maanden over het onderwerp. En als je het gaat omzetten, dan is zelfs die 700 gulden mager betaald. Maar het gaat gewoon om
Ja, je moet niet willen verdienen dan. Ja. Maar dan verdien ik mijn geld met anders. Maar ik was wel maanden of weken bezig met het onderwerp. En als je dan gaat schrijven, Ja. Ja. en dan bouwt het zich langzaam Iets op. goeds, ja. En dan Ja. bouwt het zich langzaam Ja. op. En ik denk dat collega's, Surinaamse collega's, ik begrijp ze. Ja. Het geld is vooral door de crisis best lastig. Ja. Maar als je maar 3 dingen in het jaar Aha. voor jezelf uitdiepen, Ja, ja. dan kom je al heel eind. Ja. Maar velen doen het niet. En na 15 jaar zitten ze nog steeds op hetzelfde oppervlakkige niveau. Ja. Klagen dat ze niet meer betaald krijgen. Aha. De uitgever die zegt, ja luister, ik ga niet meer geven, want ik krijg deze kwaliteit. En de schrijver die zegt, luister, ik krijg zo weinig geld, dus ik geef niet. Ja. En het is zo jammer. En ik wil tegen journalisten zeggen, hey, kijk niet wat je krijgt van die baas. Natuurlijk, je moet je laten misbruiken. Ja. Maar investeer in jezelf. Jouw naam staat bij het eindproduct. En op een dag ziet men je staan. En zo is met Iwan Brave ook gegaan. Ja. Mensen zien gewoon je naam staan. En dan word je gevraagd. En ja, en het duurt jaren. Ja. Maar jij moet gewoon, de beloning moet je niet alleen nominaal zien. Ja. Maar ook, Ja. ja, hoe zeg je dat? Intrinsiek. Ja. Ik weet het niet. Hey, Iwan, je hebt jonge kinderen. Oh god. Ja, sowieso heb ik mijn eerste... Lezen zoveel? Ik heb sowieso pas op mijn 38 mijn eerste kind gekregen. Oké. En dus mijn oudste dochter is inmiddels al uit een andere relatie. Ik heb 2 dochters uit een andere relatie. Oké. 23 en 18. Ja. En nu mijn huidige Mag relatie... je vraag stellen? Absoluut. Nu mijn huidige relatie met mijn Salamakanse vrouw Nesta. Ja. Hebben we 3 dochters. Zo. Waarvan we 1 samen echt biologisch Oké, hebben. oké. Ze heeft, ja, ik hou niet van het woord voor kinderen. Ja, ja, ja. Maar ik heb haar dochters... En die zijn natuurlijk dan ook jong. Ja. Dus daar heb ik alsnog een jong gezin. En ik doe het eindelijk goed. Nou, Ik ben al 10 jaar... Ik ben al 12 jaar onafgebroken vader. Zo. Dat is helemaal geen prestatie. Hebben veel zijn me voorgegaan. Maar het is toch wel belangrijk op een gegeven moment dat je ook als mens, als man, ook zoals als mens zegt, hey, moet je gewoon een stop zetten aan negatieve... Ja, dingen in je leven. We moeten de cirkels doorbreken. Ja. Kijk, het is ook met het slavernijverleden, toch? We weten, aan de ene kant zeggen we, ja, het heeft een doorwerking. En dan denk ik, ja oké, maar breek het, stop ermee. Ja. Stop morgen met die doorwerking. Ja, ja. Het is goed dat we het allemaal weten. Ja, je Maar- moet het wel weten. Maar je moet wel weten, maar op een gegeven moment, ja, luister, je kan als man steeds achter je lusten aanrennen. Maar je kan morgen ermee stoppen. Ja, En het heeft niks te maken met ja. dat je eerst nog een project slavernijverleden doorwerking moet gaan volgen of zo. Ja. Lijkt mij toch? Ik bedoel, de schade is daar. Je Yes. ziet de schade die je berokkent. Ja. En jij moet op een gegeven moment tegen jezelf kunnen zeggen, hé, hey, weet je wat? Ja. Ik draag niet meer bij aan destructie. Ja. Hey, dat was een mooi openhartig gesprek. Graag gedaan. Iwan. Maar daar gaat het ook om, hè? We moeten ook, ik zeg altijd, we moeten, weet je, we Durven. moeten durven. We weten zo van elkaar in Suriname. Iedereen weet alles te vertellen, maar iedereen is heimelijk. Ja. Weet je, je hoeft niet alles te gooien, maar weet je, vertel je dingen en schaam je niet dat je bent gevallen. Weet je, ik denk als we meer van onszelf vertellen, dan denk ik dat we een veel eerlijker samenleving Ja. krijgen en dat we veel verder met elkaar komen. Daar ben ik het helemaal eens met je. Dat was ons gesprek met Iwan Brave. Ik hoop dat jullie net zo genoten hebben als ik van dit gesprek. Wil je onze podcast ondersteunen? Dan kan dat. Want je ziet het of je merkt het dat we nog geen studio hebben. Maar dat kan nog komen. En je weet ons te vinden via de website van de Schrijversvakschool of de website van Rutsana Jong of onze Facebook pages. Tot de volgende podcast. Dank je.